Dan beginnen we bij die nijen met Klaas Jansma door hier Kees Jonker met de oude skip van Jan Bakker. Die is de ooit IFK's-kampioen geweest. Hij debuteert in de A-klasse. En er zit Kees Riesebos, die is ik voor het eerst in de A-klasse. En dat is voor de Hilpers wel aardig, want nu hebben ze eindelijk een eigen skip hier op het eigen wetter. Werd al die de eerste wedstrijd van de IFK's is die van start gaat. Nou, we hebben een prachtig cruiselak gewoon langs de dik, dan weer omheug in een tonsje heel wij. En dan moest de Olympische baan, dus dan moest je de tweede route, dan moest je weer gewoon rjocht terug. Dit is de start en je hebt de kampioen van Vliedentier, Jelle Tolsma. En die komt aardig mooi midden in het veld te lanen. En er zit Henk Rechts al achter en er komt Siete Meter achterom. Maar het weer wel een hele brede start, dus moest die Sjen waar zo nu winnen. Ik dacht eerst dat het Sibo Sieseling was, maar het wie een Delmer Los. Die komt 4 als eerste om de tonnen. Volle verder voor dat ik dacht. En dat is dus een fenomenale prestatie. Wat komt er dan achteraan? Ja, Jelle Tolsma komt er achteraan. En dan komt Henk Rechts daarachter. Nee, dat is Sibo Sieseling komt erachter. Ja, het wordt moeilijk te zien. Die zeiltegens net zit Kees Jonker bij. En dan komt Henk Rechts erachterom. Nou, het weer een geweldige strijd ter voorin van 5. En ik neem het dan maar de titelkandidaten die mijlkoor daar onder het strijden winnen. En het is dus heel verrassend dat Kees Jonker daartussen zit. Maar aan de andere kant het oude onder 2 Erik Sjellen dat dat ook goed kent. Ja, Tony Brundle, dat ik nog net neemt. Maar die komt er nog tussen terug. Kender krijgt onderdraaien en dan boven de tonnen komen. En die komt dus vierde om de tonnen. En de vierde en de zesde man Henk Rechts en Kees Jonker die komen dan. En dan hebben we het spul mooi bij elkaar. En dan krijgen we een fantastische strijd. Daarachter zie je wat meer griemerij. Daar winnen al wat skippen. De verwisseling hier wat lest met die tonnen. Dat weer wat moeilijk om daar omheen te komen. En die moesten een extra rondje draaien. En die kwamen mooi achter in het veld. Ja, hier Peter de Koe. Ja, er is opeens wat mee aan de hand. Dit is het beeld van 4 wij en dit is van dichtbij. De opstekker er voor wij had mij Freddy van der Heijden een onervaring gehad. En het protest oer en wer is wontrog. Freddy van der Heijden ken ik nou al melden. En Peter de Koe die moet zwaaien dat er weer een opstekker krijgt. Want die leidt ergens op de baim van de Iselmar. De protestvlaggen die hij al heel gauw ophangen had, die doet er net aan. Los, Delmer Los. Hij leidt vooron en hij leidt 4 vooron. Er is geen enkel probleem. Het is merkwaardig hoe 4 het skip uitziet. Maar het komt misschien niet omdat ze achter zijn fel strijden. Want hier komen Tony Brundle en Sibo Sieseling aan. En daar zit Jelle Tolsma weer achter. En er komt Henk Rechts nog achteraan. En je zag het hele spul voor de wien zit Kees Jonker. Ik weer bij een prachtige strijd wie dat van die 4 skippen om het tweede plak. Hé, wat is dat vreemd? Die skippen die rjocht uit. En er zit Ian helemaal scheef. Die had de oude route weer genomen. Dat is Delmer Los. Had net goed naar het routekaartje jongen. Het dacht van ik maak een treihoekje varen de hele dag. Nou, die bestient bij de IFK's in de routeplanning helemaal net. Want dan vaar je een Olympische baan. Maar hij hier voldwaande voorsprong om weer voor te bluwen. En die voorsprong ik nog weer uit te bouwen. Want hier is er bij die tonnen en de orentreien die het volgen. Die ben nog heel 4 voet. En dan kan je de scoort maar weer on. En misschien hadden we net eerst een volle les van 2 keer heel wien naar de tonnen. Dan ben je lekker 4 dus dat je van de wien ginnen. In een reinige medje, dat zou je hem hier. Nou, Jelle Tolsma, die zet even een sok in het Vaderwiense rek. Helpt die beide orenmannen in. En komt dan als tweede om het tonnen. Maar het bloedt heel spannend hier. Want de hulle situatie die bloedt heel dicht bij elkaar al hier. Nou, hier zien we achterin hoe spannend dat het is. Freddy van der Heijden, maar even achter de Keizerdel. Ik ga schatten dat het 2 centimeter wie. Dat het ik net meer wie. Maar het koe al hier krijgt vanzelf. Nou ja, en Henk Keizer rekt het helemaal in het labaret. Al omheen stuurt terug Robert de Jong. En het weer een C van rode vlaggen erachterin. Ze hebben hem misschien aan ze vertellen hoe het uitkomt. Dit is de Iselmar bij Hilpen. En dan zie je hoe het 4 skippen strijden. Geweldig op die mar ondergang binnen. Tony Brundle beziekt er nog van langs te komen. Maar dat komt er net. Want Jelle Tolsma die mij nog voorging. Die mat er dus weer achteraan. En hier komt dit shock zijn het hier is. Ja, Los, hè? Ja, Los. Ja, die lezen voor. Ja, die hier al net met telt, jongen. Dat is helemaal. Nou, daar komt de rest dan weer achteraan. En nu leidt Tony Brundle ineens voor. Die is in het Vaderwiense rek, kleerrekken. En daar komt Sibo Sieseling achteraan. En dan komt de rest van het veld. Het wie echt een hele geweldige strijd in een stieve koelte die er stier. En die wie op beide kanten lieken goed. Dus het weer heel mooi. Nou, zag je die 4 en 5 gaan we verderop. En ook met Tony Brundle vooraan. Sibo Sieseling, hij beziekt het nog een keer. Hij beziekt het naar voren te komen. En een prachtig beeld is dit.
Maar Tony Brundle die bloedt voorlopig voor. Ik voor Kees Jonker, die hult niet onvallend wie. Maar dat joeg echt geen beliers. Sibo Sisling nou voor Tony Brundle. En dan komt Kees Jonker daar weer achteraan. En Jelle Talsman die maakt dus voorlopig beliers. Ja, en die zit in de street bij Henk Rechts. Nou, eens even zien hoe die man verder voort komen. Nou, dit is dus Jelle Talsma die met Henk Rechts in de street zit. En hij mat voorlopig even een beetje beliers aan op die Iselmar. En Michiel Kalsbeek, die koer ik nog dichterbij komen bij deze Henk Rechts. Maar dit is de finish dan. De jongens van Los 4 voor. Delmer zal zelf aan ze vertellen hoe vier het ze voorlijn, want dat gaan ze uitrekenen. En ze zijn bijzonder in aan mij de eerste oerwinning. Want zij tekenen weer voor het kandidaatschap voor het kampioenschap in de IFK's. Nou, Twart komt om het hoekje. Tony Brundle had dan toch weer met Sibo Sisling aanrekken. Dat via heel knap en een hele mooie street. In een wierte en wat kledderige midje op in Hilpen. En dit ben een man die shot er heel wierd uit. Maar ze kunnen dan toch de haan om heuk krijgen. Dat ben Sisling, dan komt Kees Jonker. En dan komt Jelle Talsma. En dan komt Henk Rechts. Maar Joeke had de hele uitslag van hem. En dat weer Elke Lok met het wedstrijdverslag met assistentje van Henk Rechts. De eerste 4 size neemt Elke al even. Dan ging ik verder maar noemen Saan. Michiel Kalsbeek wie dat. 8e Jeroen de Vos. 9e Centimeter. Dan zien Robert de Jong. Martin Vlasbloem op een 11e plak. 12e Henk Keizer. Dan 3e Freddy van Heijden. 4e Walter de Vries. 5e Kees Riesebos. En 6e Peter de Koel.